De mooiste provincie van Nederland. Zo wordt Friesland neemt. Het maakt het dus grutsk. Maar hoe gaan wij in de werkelijkheid met ons landschap om? En wat voor invloed hebben wij als burger op de inrichting van dat landschap? In Mooi Friesland zorgen wij in samenwerking met Landschapsbeheer Friesland en de Friese Milieufederatie hoe wij onze omjouwing in al zijn verschaat inrichten hebben. Als we zo'n 100 jaar voorom gaan in de tijd, dan is juist dat het landschap vooral bepaald wordt door de landbouw. Industrie is er eigenlijk amper. Het begint al te komen, maar de eerste melkfabrieken en gasdrogerijen. Bedrijvigheid dat speelt hem vooral al in de kern van de dorpen. Er zit de timmerman, de smid en het leerbedrijf. En in de zonnegreden dan verandert dat drastisch. Want dan willen die bedrijven groeien en dan gaan ze naar de ronden van het dorp. Want daar is wel plak. En zo is juist dat bij de steden en de dorpen alweer bedrijventerreinen ontstaan. Er komen zelfs bepaalde zones in Friesland waar bedrijven gaan vestigen maken. In Friesland is 4400 hectare bedrijventerrein, zo'n 5% van de provincie. Dat binnen zo'n 300 bedrijventerrein bij elkaar. Ze binnen er van Lieds naar Grut, zoals het IBF, het internationale bedrijventerrein op het Jereveen. En de Sannem de A-zone tussen het Jereveen en de Jouwer. En de Westergo-zone tussen Ljouwert en Haas. Dat binnen lange linten van bedrijven bij beide Sneldijkendel, zoals hier bij de Jouwer. Voor gemeenten Wien en binnen bedrijventerrein belangrijk. De groenverkeer hield als inkomstenbron en voor de economische reuring in de gemeente. In de generaal wordt een bedrijventerrein landschappelijk net waarderen. Die grote blokkendoorzen in het landschap binnen net de meest mooie elementen. Om een beeld te krijgen over de bedrijventerrein in Friesland, hebben wij ons gast Peter van Geffen van de trein. Hij is planoloog en specialiseert in hoe je bedrijventerrein goed in een omjouwing inpassen kunnen. Uw eerste locatie is de Hemrik in Ljouwert. Een groot bedrijventerrein online in de jaren 70. We staan hier op het bedrijventerrein de Hemrik. Dat is een van de oudere bedrijventerreinen van Leeuwarden volgens mij. Hoe zou je dit terrein willen typeren als bedrijventerrein? Zoals je kan zien is het nogal een stoer bedrijventerrein met wat een jaar of 30, 35 geleden is begonnen. Toen we als planologen in Nederland wilden dat de bedrijven geclusterd aan de rand van de stad gingen zitten. Omdat we er met elkaar te veel last van hadden. Toen gingen we woonwijken maken apart, bedrijventerreinen, kantoorgebieden, om alles uit elkaar te halen. Ja. En de stad een beetje te verdelen. Dus dit is een bedrijventerrein waar veel goede grote ondernemingen op zitten. Met vrij grote gebouwen, maar ook veroudering. De panden zijn natuurlijk ouder en gebruikt. Ja. Maar is dat erg? Dat het een verouderd bedrijventerrein is? Nou, veroudering is niet fijn. Hè? Nee? In Friesland zijn 300 bedrijventerreinen. Zo'n 15% is verouderd. Nou, daar moet wel wat mee, zeg maar. Ja, ja. En wat is dan erg? Erg is dat uiteindelijk er leegstand is. Erg is dat ondernemingen de waarde van de vastgoed wat naar beneden gaan. Ook niet meer kunnen investeren op die plek. En ze moeten natuurlijk goed investeren, zodat die bedrijventerreinen er goed uit blijven zien. Die bedrijventerreinen, dat zijn altijd van die lelijke plekken. Hoe komt dat eigenlijk? Dat we bedrijventerreinen lelijk zijn gaan vinden, is er sinds een jaar of 10, 15 veel erger geworden. Vroeger waren we blij dat we werk hadden. Ja. Ook hier in Friesland was het ontzettend belangrijk dat bedrijventerreinen groeiden. Maar het kan ook veel beter. Ja. Een bedrijventerrein wordt, kijk hier maar, heel vaak niet als een eenheid beleefd. En die verrommeling zit in het feit dat je heel veel verschillende gebouwen hebt met verschillende maten in kleuren. Met veroudering, met leegstand, zeg maar. Vaak alsof je in een tunnel gaat langs een bedrijventerrein. Dus dat kan allemaal wel veel mooier en veel beter. Maar dat we het als lelijk zijn ervaren, dat heeft pas de laatste 10, 15 jaar een enorme impuls gekregen. Nou, we staan hier in een
willekeurig watersportdorp, in dit geval Grauw. Watersportdorp hebben we meer van in Friesland. Wat kun je hiervan zeggen? Hier, nou, wat kun je van zeggen? Veel waterbedrijven. Ja. Aan het water op een industrie is heel goed. Hè? Deze bedrijven zitten hier op een plek waar ze heel graag willen zitten. Dus dat ziet er gewoon heel goed uit op zich. Dus wel heel erg uitgewaaierd. Hè? Daarachter dorpskern. Hier direct op de snelweg, hier net achter. Dus helemaal volgewaaierd. Ja. Dus ja, voor de bedrijven zelf maakt het niet zoveel uit. Nee, maar voor de Friesen, wel, ja. voor het Friesen en de beleving van het landschap is het wel heel erg ja, een grijze grauwe schimmel zeg maar, tussen de snelweg en tussen het dorp. Maar het dorp dat is nu eigenlijk een beetje verstopt. Ja. En kan het beter? Zou het beter kunnen? Ja, idealiter, zeg maar, vanuit dit ruimtelijke ontwerp moet het dorp heel erg zichtbaar zijn. Is de kern van kern- en ommeland. Dus dat moet heel erg zichtbaar zijn en niet met een grauwe, grijze sluier omwonden of omringd zijn. Dus het liefst hou je het opener, zeg maar. Dit zit heel erg opgepropt bij elkaar. Dus dit is in de laatste 20, 30 jaar een beetje uitgewaaid aan alle kanten. Ja, maar dat haal je niet meer weg. Nee. Het kost heel veel geld als je het zou willen. Tientallen miljoenen euro's, zeg maar, als je het zou willen. Het IBF, het internationale bedrijventerrein bij het Heerenveen. 160 hectare grut en mooie soort bombari aankondigen. Maar de grote internationale bedrijven bleven voort en jaren stenen patten van het bedrijventerrein leeg. Nog eens verergeren troch de crisis. Maar verleden jaar kwam er positief nieuws. 3 cheesefabrieken worden gebouwd om ooit dit jaar in productie te gaan. Er komt een lange wond bij de Sneldiekdel en een paar grote toren voor de productie. We staan hier bij de A-zoon, Tjalbert. Hier krijg je draaien naar je cheesefabrieken. Daar ben je als gemeente voor blij mooi, want dat jouwt 400 arbeidsplekken. Dat is ongeveer 400 arbeidsplekken. Dus je kan indenken dat als gemeente daar hartstikke blij mee binnen. En dat gaat ik net vanzelf. Steeds met dat je dat soort grote fabrieken hier krijgt. Want er zijn internationale bedrijven. Fonterra, Iwer en Oost-Nutria. Die reis is een hele moeilijk woord. Ja. Maar er zijn treien op de rij. En dat past er net helemaal in het bestaande bestemmingsplan. De hichte is wat hoger dan de ruimte wie in het gewone bestemmingsplan. Dat weer tot 34 meter hichte. Ja. En wij hebben nu ruimte scheppen moeten tot 46, maar je marge tot 44. Je moet dat wel graag aanpassen. Wij want dat, je werkgelegenheid. Dat weer de vraag van de bedrijven. Is de gemeente bereid om dat bestemmingsplan aan te passen totdat wij je bouwen kunnen. En ik heb zin zijn dat bestemmingsplan gaan we aanpassen, want we willen die werkgelegenheid hier graag binnen hebben. En vanaf dat moment, sinds dat we verleden dit januari, ben wij in oerlisgang vanuit de gemeente Heerenveen, mij plaatselijk belang uit Engwitten, om met hun te praten over een groene inpassing aan de oerzijde van de A-zoon, het gebied tussen Tjalbert en de A-zoon, om die skinwand die er nog toch wel komt, om die wat te verzachten. Voor het dorp Tjalbert even schrikken. Tussen de fabriek en het dorp loopt wel een groot stuk landbouw groen, maar de nijbouw heeft invloed op het uitzicht. Voor het dorp reden om aan de bel te lopen. Sjoch nou een voorbeeld van burgerlijke invloed. We staan er eigenlijk nou tussenin, hè? Ja, dat klopt. Als het juist, dat is de streek. De vier dorpen, Terband, Luurbert, Tjalbert en Gesleerd. En daar ben je bij. Dus daar gaat het over de mierskip en over het wolwezen van de bewoners. Zeg maar. En daar, op de andere kant, nou ja, daar zien we het IBF. En daar gaat het om industrie en daar gaat het om het geldvoorziening. Ja. Wat we zeggen is dat vanuit het economisch perspectief er een heel soort tempo maken wordt. Ja. En nou ja, dat tempo dat willen we natuurlijk graag hier hebben. Ja, dat je daar gelijk maar inbelutsen worden. Precies. Maar en dat gebeurt dus net goed? Nou, dat gebeurt wel, maar dan moeten we wel zelf bijwijzen. Ja. En dat moment ik broeken om zeg maar, nou ja, in de post erin maar de oorontwikkeling en daar zelf ik tempo in te maken. En dan gebeurt het wel. Ja. Dan gebeurt het wel. Ja. Maar hoe
En hoe is het dan nou? Hoe komt het dan nou? Nou, wat er nou gerealiseerd wordt, en de RIE heeft krijg op besloten, is dat er €150.000 investeerd wordt in dit gebied om een groene bufferzone te realiseren. Okay. Dat wordt nou wat online, zodat zeg maar, voor de streek het zicht op het massale industrie wat terugbrutsen wordt. Zeg maar. Een groene buffer, dat is BM. En dat wie je idee? Ja. Want dat is naai eigenlijk, hè? Dat de burgers gewoon mooi denken in de ontwikkeling van een bedrijventerrein. Ja, dat is, en vooral de inpassing van het bedrijventerrein in relatie tot wij. Ja. En dat is naai. En ik denk dat ik wil, zeg maar de ontwikkeling is en ik wil de uitdaging waar we met elkaar verstaan. Het Kristelk is een landmark aan de westkant van Ljouwert en maakt het onderdeel uit van een van de modernere bedrijventerreinen van de provincie. Dit ziet er goed uit. Ja. Ik ben wel... hier ben ik tevreden over. Ja. Als je het zo ziet, zeg maar. Dit gebied heeft eenheid. De gebouwen hebben kwaliteit. Ik denk als bedrijven verhuizen uit deze gebouwen omdat ze bijvoorbeeld groter willen zitten. Op dat moment kan er iemand anders in. Je ziet dat het aantrekkelijk is voor anderen. Hier zitten wel veel kantoren op. Hè? Ja. Kantorenplek is makkelijker om kwaliteit te maken. Omdat kantoorgebruikers zelf meer hechten aan kwaliteit. Ja. Maar ook het landschap ziet er goed uit, is goed ingepast, et cetera. Ja. Maar zijn er ook nieuwe trends wat betreft de inrichting van de bedrijventerrein? Nieuwe trends? Nou, ja, het allerbelangrijkste is dat we ons allemaal realiseren dat de groei uit de markt is. Zeg maar. We hebben 4 jaar heel veel groei gehad in alle vastgoedmarkten, in de economie, in de ruimte. En die groei is er een beetje uit. Want de Nederlandse economie groeit nog maar heel beperkt. En de beroepsbevolking en de bevolking helemaal niet meer. Nee. In sommige regio's, Noordoost, Noordwest, Friesland, is zelfs krimp zeg maar, aan de orde. Ja. Dat betekent dat je gewoon niet veel meer moet toevoegen, maar denken in die bestaande gebieden. Hoe hou je dit soort gebieden overeind? En dat is gewoon heel erg belangrijk. Ja. Niet meer denken in groei en nieuw en toevoeging, maar in bestaande gebieden en de kwaliteit ervan. Ja. Zijn gemeentes daar op ingericht? Want we hebben 40 jaar lang alleen maar gedacht in groter. En nu moet er gedacht worden. We moeten er enorm aan wennen, zeg maar. Ja. Dus, dat zit helemaal tussen de oren van bestuurders en ambtenaren ook wel, dat groei heel veel oplevert. Dus dat is heel erg wennen voor ze. En ook alle verdienmodellen in de ruimtelijke ordening zijn geënt op groei. Er zit heel veel geld in de grond voor nieuwbouwplannen. Ja. Dus allemaal 10, 15 jaar geleden bedacht, aangekocht, et cetera. Dus dat is een mammoetanker die heel erg voorzichtig draait. Ja. De arbeidsmerken verroeren. Ze wordt een tannemental mensen ZZP'er. En ze ontstaan er ook oren geerwerkers verbonden dat zij ik wel zien gevolgen heeft van de romte. Voorbeeld daarvan is het oude bankgebouw in Boetenpost. Ik wil innovatiehuis Lauwers Delta neemt. Meesten kennen er flexplakken hier. Ik kom vanzelfsprekend in contact met prutte orenondernemers. Het is redelijk vrijblijvend. Je kan ideeën uitwisselen. Nou, ik heb nu gewoon hier vanuit mijn huis werken. En het weer eigenlijk wel heel erg eenzaam. En dan kom ik vaak in dezelfde dagelijkse routine. En het is dus wel heel erg leuk om nieuwe dingen te ontwikkelen. Ik werk met verschillende mensen hier samen. Die ik mijn product weer resellen, zeg maar. En die samenwerking die ben hier uit voortkomen uit het innovatiehuis. Dus dat is heel mooi. Achlem, prachtig terpdorp aan de Slachterdiek. Van 5 ondernemers uit het dorp is het bedrijventerrein de eerste bouwd. Maar het hele dorp is jongen hoe het terrein het beste inpast worden kan als onderdeel van een groter greenplan. We zijn eigenlijk in een heel groot deel van Achlem aan de slag geweest met dat groen. En bewoners zelf konden ook meedenken over welk groen dan waar gerealiseerd kon worden. En ze konden zelfs ook in hun eigen tuin groen krijgen. En daar hebben we verschillende avonden voor belegd. Je moet dus goed met elkaar overleggen wat je gaat doen. Het is de openbare ruimte van een dorp, dus het is van ons allemaal. Maar daarnaast liggen er ook allerlei privétuinen aan. En ja, mensen hebben toch allemaal een eigen opvatting over groen. En daar moet je echt wel rekening mee houden. En wat we wel hebben geleerd is dat je vooral moet laten zien hoe de toekomstige beplanting eruit komt te zien.
Het liedskalige bedrijventerrein het kwartlien verskate bjemmen met struiken kregen. De dorpsbewoners en ondernemers hebben mooi met elkaar het plan geërsteld. Alles wat nou nog nodig is tijd om te groeien. In Achlem, ja, dat is gewoon een heel iepen landschap. Dus dan denk je al van, zo'n onzicht van het dorp. Het dorp is vaak een beetje een green eiland. Zo het eigenlijk ook wat wij maken in die iepen ruimte. Het terpdorp, wat een green eiland. En als je toch dat zijn eigen ontwikkeling, zo'n bedrijventerrein, onder de randen van zo'n dorp, een enorme impact had. Omdat die loodsen, die staan al in zicht. En dus dan denk je al van oké, maar we dat aan dat Green Island even maken en helemaal dichtzetten. Hè? Dat zou de eerste gedachte zijn. Maar goed, als dan ik maar de bewoners praat die er bij het bedrijf wonen, die zelf ook zeggen van goh, wij vinden het hier echt prachtig om te wonen, want we zitten hier onder de randen van het dorp. Dus we hebben hier alle uitzicht van de wereld waar wij graag zou horen. Nou, die combinatie van toch bjemmenplantje en dat uitzicht horen, nou ja, dan vertaal je dat al vrij gauw in van goh, kunnen we net een prachtige mooie bjemmenriegen del zetten. Zodat ze wel het uitzicht horen, maar als het dorp in Rieden komt, daar een prachtige bjemmenriegen just, waar achter eigenlijk een beetje dat bedrijventerrein wat verschoelen gaat. Er zijn een hele soort dorpen in Friesland met oude, leegstaande, verzuurde gebouwen. Dat eigenlijk wat mij gebeuren met dat zo. Maar dat ziet er net uit en dat is net leuk voor dat dorp. Ik ben een woner Martin Knossen, hij is van de stichting DBF, het Jedre Dorp en Bedrijf. Want hij ziet het ondernemers die in deze gebouwen een onderneming beginnen willen. Stichting DBF beziekt de economie en leefbaarheid op het platteland op een hoger plan te krijgen. Lege gebouwen in dorpen willen ze voorkomen. Een van de voorbeelden is de oude Nooit Gedacht fabriek in Driels. Van vertutte is een redensfabriek in het centrum naar een prachtig gebouw. Hey, maar dit is wel een heel bijzonder gebouw voor je, een bijzonder project. Ja, klopt. Nooit Gedacht is midden in Eilst de oude fabriek van de redens, van het gereedschap en van het waterschut. Ja, roemrucht, generaties mensen uit deze stad hebben daar werken en het is leeg. Het heeft 20 jaar leeg staan, het voel van ellende in elkaar. En iedereen wist meer hoe het verder moest. Colleges erop al, een hoop glazen, actiegroepen in het stadje. En uiteindelijk ben wij daar mooi aan de gang gegaan, ben we erbij vregen. En wij hier op dat moment de mogelijkheid om Europese subsidie te broeken. En wij hebben zo'n advajeno nieuwe economische dynamiek in het stadje brengen. We bouwen het pand om tot een bedrijfsverzamelgebouw, zodat er mensen kunnen ontwerpen. Economie in zo'n plaats is geweldig belangrijk. En dat hebben we van elkaar gekregen. Op dat moment 4 bedrijven erin en een museum die de historie van Nooit Gedacht zijn lid. En sinds 3 jaar is een van die bedrijven nou eigenaar. Die groeide, die woe eigenlijk nog snits in een nieuw pand. Tot hij ontdekte dat er in het gebouw wat rond erbij kwam. En toen dachten ze, ja, dan hebben we genoeg. Ja, en nou bloeit dit Eilster bedrijf midden in Eilst. Bloeien ze hier mooi zitten. Dus wij vinden dit een prachtig voorbeeld van hoe het een enorm probleem, maar allerlei onrust die erbij zit, ontwikkeld kent tot gewoon een stabiele, prachtige monumentale werkplek voor de inwoners. Ja. Echt heel mooi vinden wij dit. Dan heb je hem zijn pand en dan moeten de ondernemers komen. Maar binnen die te vinden? Ja, het kiet ik eigenlijk andersom. Er is een pand en er is een idee. En voordat wij dat echt ontwikkelen, hebben wij gevoel en soms ook handtekeningen van bedrijven die erin willen. Voor ons is het risico echt te groot als je het samen even ontwikkelen en deel zet. Dus die een al naar je kantoorpanden leeg, dat is door die reden. Dus wat wij doen is van tevoren goed nadenken over wat erin moet. Luister ik mooi partijen die dat broeken gaan. En dat is het maatwerk wat wij zieken. Dan kunnen we het gebouw ook helemaal bouwen voor die functie. En geschikt maken voor een toekomst die we echt met elkaar uitstippelen hebben. Maar binnen er genoeg mensen die dit soort dingen dwalen? Die zeggen van, ja, maar ik wil helemaal niet op een bedrijventerrein zitten. Ik wil juist in zo'n oud pand. Dat vind ik hartstikke leuk. Ja, nou, die binden een heel soort. Ja, dat merken we altijd weer. Dat ze heel erg warm worden voor het idee om in zo'n monumentaal pand hun werkplek te hebben. En dat is soms ik ziekje, want altijd een monument is binnen natuurlijk regels. Dus de functionaliteit en de architectonische waarde en de monumentale waarde, ja, dat moet alle keer in balans komen. Maar mensen zijn er enthousiast voor. Oudebeeld Ziel. Dwarp met Lietse 1000 inwoners hier in de jaren 90 sterk het gevoel om het voort nooit te lezen. Toeristen wonen er net komen, bewoners gaan voort en gebouwen in het centrum staan leeg. Zoals de oude Juliana-kerk midden in het dorp. De gemeente grijpt in en nu zitten er 3 ondernemers in. Een portret.
het is wel levendig in het dorp. Toen er niks meer wie, dan weer het stil. En nu zie je weer mensen met boodschaptassen rennen en ze hebben even een praatje. De contacten worden natuurlijk sterker. Omdat ze hier komen. Ze komen hier even om een praatje. En ja, dat is gewoon een heel sociaal gebeuren. Nou, leuk dat je er bent en dat je kennis wilt maken met mijn mooie appartementen. Ik ben Gea van der Veer en ik doe het al een enige tijd. Ben ik de beheerster van deze appartementen, 4 stuks. En wat het leuke is, ze komen van heinde en ver. We zijn eigenlijk wel internationaal lekker bezig. We hebben ze nu, komen ze uit, daar een kamertje komen ze uit Italië. We hebben Nederlanders, we hebben Duitsers en we hebben Engelsen. Dus zo draaien we hier wat rond eigenlijk. Het is wel een plek waar de toerist terecht kan. Ook met de Noordelijke Elfstedenvaarroute nu. Dat we aansluiting hebben op de vaarroute. Het is echt, en de fietsers en de wandelaars, het waddenwandelen, het is echt groeiend. Een paar jaar geleden was het in de zomermaanden uitgestorven. En nu blijft het dus leven. Dat is wel duidelijk. Ja. Want de stroombehielpen stiert het oude historische stroompaviljoen. Maar daar is net zo vol meer van oer. Ja, dit is echt zonde. Dit is zo'n fantastisch mooi pand. Njortje en Tretjen, monument, Art Nouveau, een geweldige historie. Dit is echt ontwikkelen als een van de eerste gebouwen voor toerisme en recreatie in Friesland. Hier komen echt de gegoede burgerij uit Snits en Ljouwertnota om te recreëren. Het ziet nu al niet als 4 leeg en het gaat ongelooflijk snel achteruit. Je moet gewoon een aanpak voor betaald worden. Dit moet gewoon weer in alle glorie hersteld worden. Ja. Jim willen hier wat mooi. Wij willen heel graag wat mooi. Ja, wij binnen nou benaderen of wij er iets mooi kennen. Nou, er is al een hele historie om dit tot ontwikkeling te brengen. Dus gemakkelijk is dit absoluut net. Dat nota is het algemeen mislukt. Maar er zijn mogelijkheden om mooie subsidie vanuit de monumentale kant. We proberen zelfs maar wat nu onjild in keerwerking met de gemeente te zien of hier wat van dat we dit voor elkaar krijgen kunnen. Maar het is complex. We hebben iedereen heel erg nodig. En dat een van degenen die het in dit traject mooi doet, net wil, dan is zo'n project echt heel erg moeilijk. Als ik gewoon even heel van boppen nou zocht naar uw werk veelt, dan is er nou meer werk voor u als ooit. Hè? Want er staan oeralgebouwen leeg, er zijn oeralproblemen met krimp, er zijn oeralproblemen met leefbaarheid. Dus eigenlijk de roep om een oplossing daarvoor is groter dan ooit. Maar juist die middelen, vaak ik vanuit die oerhiet, die juist in de eerste fase vaak inschakelt om aan de slag te gaan. Ja, we merken dat de cofinanciering zat, dat dan jit van de oerhiet of de mogelijkheden om te subsidiëren. Nou, die staan natuurlijk onder druk, dus dat is heel jammer. Zie je met oren financieringsmogelijkheden, maar dat de banken en de oerhieten leren het niet zo. Binnen er meer mogelijkheden? Ja, er binnen meer manieren om tot een oplossing te komen. De bottom-up initiatieven via een soort van coöperatieve gedachte in de dorpen kan daarin helpen. Hè. We toch meestal makkelijk eigenaar worden van iets en dat ik makkelijk betel je. Er zijn in sommige dorpen hele mooie initiatieven, werd dat ontstierd. Dat heeft gewoon te maken met mensen die zich in zo'n dorp die te wenen en die zich daar druk om maken en die elkaar vinden op die thema's. Ja. En ja, dat slaagt het nog net in elk dorp, maar we zien wel steeds meer dat het achteroerleunen en naar de oerhietjen, ja, dat gewoon net meer kennen. Hè? En dat wat we echt willen, dat is eigen omjouwing verbetert. Dat we direct zelf voor inzetten moeten. Friesland is mooi en dat willen we graag zo horen. Maar ja, daar moet ik heel verzinnen worden en daar heb ik bedrijven voor nodig. Nou, ik met de crisis, daar zitten we eigenlijk op een soort met historisch kruispunt. Wat doen we? Nou, duidelijk is dat de oplossing net te vinden is in meer, maar volle jeder in een herbestemmingsziekje voor leegsteden en leegkomende gebouwen en herstructurering van oude bedrijventerreinen. Oren week in mooi Friesland, hoe hebben we rondelijk schoon de recreatie-inpost in die provincie? We zeggen naar de Frieske Marn en we reizen naar de kop van Friesland voor het waddenwandelen.